We gaan naar de stoel. Ze komen los, hè? Ja, ze waren wat koest. Ze waren een beetje koest. Ja. Ik heb gekeken boven. Ik had bij de drie tulpen bijvoorbeeld die je liet zien, had ik drie applausen verwacht. Ik ook. Ik zei, dat wordt een geklap, jongens. Kunnen we nog drie tulpen applausen hebben, dames en heren? Ja. Die geweldige dingen, die drie tulpen die je daar liet zien. Nou, de vierde was ook niet mis, hè? De vierde, waar de vier, ja. Voor Piet Zwanenburg? Ja, ik zag direct dat het Piet was toen ik die tulp zag. Ja. Dat is Piet zeker, ja. Toon Hermans, ja. Welkom sorry, in de stoel. Ik kijk altijd eerst even naar het publiek, want... Sorry, kijk, ik heb veel aandacht voor jou natuurlijk, dat weet je wel. Ik ben een theaterman, hè. En een stoel is voor mij iets wonderlijks, iets vreemds. Dat zit in een stoel. Bij mij zitten de anderen in de stoel en ik sta op toneel, weet je wel. Dus als ik soms wat veel die kant op kijk, dan trek je maar aan dat oor en kijk weer wat naar jou. Dus niet, En blijf rustig kijken. Nou ja, goed. Daar zitten ze dan. En nou, de meesten zijn voor jou gekomen, hoor. Allemaal, hè? Ja. Allemaal, ja. Ja. De rest hebben ze dan maar op de koop toegenomen, geloof ik. Ik ben zeer erkentelijk dat ik door de VARA gekozen ben, zeg. Niet door de VARA, door de kijkers. Is dat niet allemaal VARA dan wat er zit? Wie zijn er geen VARA? Wie zijn geen VARA? Wie zijn geen VARA? Steek de hand eens in de lucht. Kijk eens even wat een verstering. God, jullie hebben niks meer over dan ik het goed... Bestaat het. Ja. Ik was al zo trots dat gebeurd was. Ja, nee, dat is gewoon de televisie kijken. Dacht je dat alleen de VARA-kijkers naar VARA-programma's keken en de AVRO-kijkers... Mij gekozen hadden, daar was ik juist zo trots op. Oh, sorry, Toon, dat ik je die illusie moet ontnemen. Maar dan ga ik maar weer weg. Dat Nou ja, vooruit dan maar. Ik heb 10 vragen voor je. Ja, dat weet ik, ja. Ik ben niet sterk in vragen. Dat heb ik al aan de telefoon gezegd in de tijd. Ik verkramp altijd een beetje als de mensen mij iets vragen. Als ik zo... In z'n blauwe hiernaaien, om het in het Latijn te zeggen. Zo wat kletsen kan, dan lukt het wel eens, maar vragen, nee. Moet ik ze wegdoen? Och, nee, hou ze maar op school had ik dat ook al, vroeger op school. Mijn kinderen hebben het ook. Als een meester iets vraagt, zo, zeg eens even dit of dat, dan duurt het te lang eer het antwoord komt. Dat heb ik mijn leven lang ook zo gehouden. Het beste kon ik onthouden op school, Bali, Lombok, Sumba, Wasumba, Flores en Tim. Waarom, weet ik niet. Hoge Zandsappermeer. Hoge Zandsappermeer had ik al moeite mee. Ja. Zuidbroek ook. In Holland wist ik alleen Tjeukenmeer. Ja, waarom slaan we dood? Tjeukenmeer en Wemeldingen vond ik ook makkelijk dan trouwen. Maar de rest, dat heb ik niet. Dat ontschoot me gauw. Zit je lekker? Ja, ik zit lekker. Het is eigenlijk een hele gewone stoel, hè? Ja, het is helemaal niks bijzonders. Het lijkt alleen maar zo. Leer om leer, zo'n beetje. Leuk, ja. Zeg, hoeveel mensen hebben je afgeraden om hier te komen? Heel veel. Ja. Ze zeiden dat ik bang voor je was en zo. En hij durft niet en zo. Ik heb me dat afgevraagd, hoe de mensen daaraan komen. Ik weet dat ook niet. En het kan me ook niks schelen, trouwens. Goed. Zal ik vraag 1 eens pakken dan? Doe maar. Ik pak wel. Hoe lang hebben we? Ik ga door. Hè? We gaan gewoon door. Ja. En we zien wel. Maar ik hoef niet te zingen vanavond. Ik kan niet zingen. Nee, ik hoef niet te zingen. Ik heb ook geen orkest trouwens. Nee. Maar er zit iets achter, hoor. Dat ging toch aardig? Ja, maar dat is niet. Dat zijn weer andere gasten. Dat is niet mijn eigen orkest. Die zijn op het ogenblik met vakantie allemaal en zo. Toon, vraag. Ik moet ineens denken aan een. Mijn giet, mag ik een verhaaltje vertellen? Ik zal het heel snel doen. Toen ik die stoel zag staan, dacht ik aan mijn gitarist. Hè, dat is geen mopje, maar het is echt gebeurd. Robbie, mijn gitarist, die wou een keer een stoel kopen voor zijn huis. En die was zijn huis een beetje aan het organiseren. Hè. Een nieuw huis had hij en dacht ik koop een mooie stoel. Dan wou hij een antieke stoel kopen. En overal waar we speelden, zo op reis, ging hij meestal naar antiekwinkels om te kijken naar mooie stoelen. Hè. En op een zondagmiddag in Den Bosch, ik vergeet het nooit... Ik hoop dat hij luistert, dat hij kijkt.
Op een zondagmiddag in Den Bosch ging hij een antieke winkel binnen. Daar had hij zo door het raam gekeken, weet je wel. Had hij die mooie stoel zien staan tussen al die rotzooi in die winkel. En, nou, waarom oude spullen, hè? En toen zag hij dat hij een oude stoel staat. En toen ging hij die winkel binnen, je kent die wel, zo'n antiek winkel in de provincie, hè. En met zo'n piemelbelletje aan de deur, hè. Zo van plang, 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 plang. En hij gaat zo die, langs die piemelbel, hè. En hij staat in die winkel, zondagsmiddags om 1 uur of 3, in dat stille stad in de provincie. Maar er kwam niemand. Hij maar weer kijken naar die stoel, maar er kwam niemand. Hij weer aan die deur, hè. Weer pingelingelingelingeling. En eindelijk komt er een vent van een jaar of 60, 65, die komt in zijn bretels uit dat opkamertje. En die komt zo in die winkel staan. Robbie die wijst naar die stoel, dat is echt gebeurd. Robbie wijst naar die stoel en die zegt, meneer, is dat Louis Keizer? En die vent die zegt... en die gaat weg, is de hele winter niet meer teruggekomen. Robbie Powels, ja. En toen stond hij daar helemaal verloren in die winkel met dat poep in zijn oren. Waanzinnig. Moest eraan denken toen ik die stoel zag. Ja.